Dit gebeurde juist rond de eind van de middag in Haas. De reststof van de energiecentrale had een lekkage in de chattel. 12 november, ongeveer 4:30. Zoals je ziet, de afvaloven weer in storing. Slaat allemaal naar de grond. In Haas wisten ze al langer dat dit weer gebeuren kon. Deze storing gaat, zolang die reparatie niet heeft plaatsgevonden, nog wel een aantal keren plaatsvinden. Maar dat, denk ik, is niet verantwoord. De brandwacht docht meetings. Die houden aan dat er geen gevaarlijke stoffen vrij kan binnen. Maar daarmee is net zijn dat er geen gevaar voor de volksgezondheid had, zo zei de gemeente Haas. Dus ziet de schrik er juist er weer flink in. De lekkages zorgen voor grote reekwolken boven de oven, die in de vieren omkrieten te zien winnen. Omwenners zijn de les te hebben van stank. Zo op deze foto is mooi te zien wat voor reekwolken naar de Ruiterskwestie komt. En dat komt dan rug naar uw touw, hoe de grond altijd waren. Wij houden eigenlijk altijd wel die oven een beetje in de gaten, vooral als de wind uw kant uit is. En dat was juist het geval. En op een gegeven moment zeggen we vanuit de keuken naar buiten. En dan zeggen we om goed 4 uur weer, denk ik, zeggen we in een enorme regenwolken uit de kwestie komen en rug naar huis staan. En wat denk je dan? En denk ik dat hij was zo 4. Op 17 augustus wie er ook een chattellekkage bij de rek. En ik doe moest de oven stil worden. Dat had doe 5 dagen worden. Op 4 oktober wie de laatste storing bij de rek. Een wandeling vond de gemeente Haas dat de afvaloven voortdurend dicht moest. Het komt dan hier waarom dichtheid dat de stoompiepen vervangen binnen. Ja, want daar heeft een soort van explosie geweest. Maar dat is juridisch net dicht te timmeren. Want de rek houdt haar onder afspraken met de provincie. 60 storingsuren, daar zitten we nog net op. Maar wat gebeurt er als het wel bereikt wordt? Nou kijk, als het wel bereikt wordt en ze gaan er overheen, ja, dan kan je weer een last onder dwangsom opleggen, kan je een boete opleggen. Maar zover is het nog lang net? Zover is het nog niet en ik denk ook niet dat ze dat dit jaar gaan halen. Dus stuurde de provincie wel een brief. Benamen hoe de wijze waarop toch Omrin communiceerd waard klagen. Maar nevens welmoedkonst had Omrin nou beter reageerd op de nieuwe storing. Er is wel wezenlijk wat verloren. De communicatie was stikken beter. Er is een liekmeten toch de brandweer. En ik heb met John van Nooy nog praten vlak na die storing. De vorige, die van 6 oktober. En daar zie je de ernst van de situatie echt wel in. Dus er zit wel verhoring in. Maakt het de storing net minder slim. Maar we binnen er maar bezig. Ja, dat is een heel oorlog dan dat je een one-line hebt. Ja, vooral omdat er nou verhoring is. Eerder wie het zei dat er zijn van nou die hazes die zeuren maar wat en liet ze maar lekker blaren. En nou just echt dat de ernst van de zaak inzet wordt en dat is de communicatie, dat is de dialoog omgaan kerst. Omrin had voort naar de lekkage ontstier de afvaloven stillijn. Het is nog net duidelijk hoe lang de afvaloven stilheid. Niemand zit hierop te wachten. Harlingen niet, Omrin niet, de hele provincie niet. De mensen die elke dag keihard werken aan de installatie niet. En dus kan het nog rond februari dworjen, omdat er een oplossing komt voor de lekkages bij de rek.